is dat dit is uw eerste postume plaat. Wij winnen een oorfase van uw besteden ingongen. Eigenlijk wie Trump in makken wie uw laatste worp. Dat wie eigenlijk van daar is het mooi mee kleren. Daar hebben het verhaal ook mooi mee verteld. En toen kwam Pascal Plantinga, u ook wel bekend. U ons duistere Leeuwarden verleden. En die is een goede videomaker. En die hier eigenlijk, hij zei van, ik heb er een beetje meer om dat je hem nog nooit eens een goede video maken hè. Ik zei van, nou ja, video's, het zei dus net zo van... Nee, zei Pascal, maar dat vind ik niet goed. Dus ik wil graag een video met je maatje. En doe toch, het is best, maar dan maatje we ik in alle geval een nee noemen ervoor. En toch, misschien is het dan wel goed om heel waarom te denken om die allereerste basis... dat we op één dag 10 noemers maken. Met mijn koor. Of bij Siets, of bij Friets, of bij Huus, dat weet ik net niet eens meer. Wie dat doet van Muldergard of van Wil u neuken? Dat wie wil met u neuken. Nou, eigenlijk wie er nog niet eens sprake van platen, maar er wie een sprake van het idee dat Sietse graag een psychobilly band woe. En dan dacht ik best, dan speel ik wel basgitaar en dan zing ik in het Fries. Kortom, van dat soort ongeregelde non-motivatie waar meest een band begint. Ja. En wij toch beginnen nou eens de studio in en dan maatje we gewoon wat. En dan maatje we dan wel een plaat van. Ja. En dat hebben we die. Dus we hebben opnames maken. En daar hebben we een plaat van maken. Ja. Dus we hebben geen nummers opgenomen tussen keer.